O ja, zus, o ja, zus. Ik vrij me zo op de carnaval. Weet je waarom? Dan ga ik altijd naar opa en oma. Ja, zus. Willa, kijk, daar zit de prinsenjaren erop. Ja, ik ben het Finwa en ik ben de Norbische van de familie Lustighouse. Het is vasteloven in de stad. Jo, ja, ja. Verhand nog niet. En met die vastelovensdag, daar kunt er immer de Janse kinderkrom op bezoek komen. En waarom? Die hebben boefelen en erwtensoep. En het zuurvlees vind ik zo lekker met die zin erin. Hey, jo, ja, jo, ja, ja, jo, ja, jo, ja, ja. Met morgen op de kop zwart kaarten, jo, ja, ja. We veel Spaß en vallen je net zo laat. Man, kent ze de tekst nu nog allemaal niet? O ja, zus, o ja, zus. Mijn liefste. Maar ja, dat zal je wel zien, hoor. Ik vrij me.